Ja, dames en heren, welkom bij een nieuwe uitzending van Venray in Bedrijf aan tafel. En voor de eerste keer hier vanuit zaal 7 in dat prachtige Asteria. Wat er niet veranderd is, is dat ik weer in gesprek ga met een aantal ondernemers die komen vertellen over wat hen bezighoudt. En vanavond, ja, toch wel een kleine speciale uitzending, omdat we starten niet met 1 ondernemer, maar met 2. En u ziet ze al zitten. Dames en heren, het zijn de winnaars van de ondernemersprijzen 2017, Gijs Schapendonk en Roel Jacobs. Vorige week in een propvolle, bomvolle Schouwburg zijn jullie uitgeroepen tot winnaar van de Rabobank Publieksprijs, Roel. En jij, Gijs, als winnaar van de Loek Nelisprijs. En daar willen we alles nog eens een keer van horen. Dames en heren, Gijs en Roel, welkom. Ja, heren, nogmaals gefeliciteerd. Roel, even voor de duidelijkheid, jij de winnaar van de Rabobank Publieksprijs. Ja. Gijs, jij van de Loek Nelisprijs. Ja. Waren jullie verrast toen jullie de naam hoorden, toen bekend werd gemaakt, dit is de winnaar van? Hoe ging dat? Ik denk dat we beide verrast waren. Dus ik heb de foto's daarna gezien, die van ons gemaakt zijn, op het moment dat we het allebei te horen kregen. En die spraken boekdelen. Ja, absoluut. Ik had hem niet aanzien komen. Je had hem niet, nee, ik meende dat al te zien dat het toch als een lichte verrassing kwam. Ja. Hebben jullie de beelden al teruggezien, mannen? Nee. Zullen we eens heel even terug gaan kijken? Want dan kunnen jullie zien hoe jullie inderdaad als winnaar werden uitgeroepen. Ik begin even met de Rabobank Publieksprijs. We hebben hier een klein schermpje, dames en heren. Even kijken. Dan ga ik nu de envelop openmaken. En de winnaar van de Rabobank Publieksprijs 2017 is Jacobs Dakbedekkingen. Enorm verdiend. Alsjeblieft. Van harte. Ja, geweldig. Niet verwacht. Heel veel goede kandidaten, heel veel leuke acts gezien. En wij zijn super trots op de publieksprijs dat we die gewonnen hebben. Prestatie van het hele team, leuk idee uitgevoerd. En echt geweldig. Een feestje van 7 winnaars. Dat wordt het vanavond. Er zijn 2 met de prijzen, maar we hebben 7 winnaars. Dus we gaan er echt een heel leuk feest van maken. Nou, en dan ga ik even duwen. Kijken of mij dat lukt. Volgens mij zat hij in dit mapje. En dit is jouw moment, Gijs. De winnaar is de winnaar is de winnaar is hartstikke goesting. Ja. Ja, te gek. En vanaf dat moment zijn jullie de winnaars van die ondernemersprijzen. Vertel eens wat over de reacties die jullie hebben gekregen. Ja, de reacties afgelopen week zijn overweldigend. Gigantisch veel mensen zijn blijkbaar toch op de hoogte van wat er gebeurt in die Schouwburg op dat moment. Hartstikke leuk en letterlijk van over heel Europa. De brouwerijen die het links en rechts oppikken. Ook reacties van die kant terug. Echt te gek. Want hoe uitziet het dan? Appjes via Facebook? Ja, Facebook, appjes. Een filmpje online gezet wat heel vaak bekeken wordt. Heel veel felicitaties. En als je nou over straat loopt, voel ik me net een vorst van Venray. Dat is toch een bijzonder gevoel. Hoe was het voor jou, Roel? Ja, overweldigend. Dus wat Gijs zegt, al die reacties die je krijgt, de felicitaties, de zaak vol bloemen hebben staan, kaarten. Dus dat is echt heel leuk en speciaal om mee te maken. Ja. Ja, wat mij vorige week ook al opviel, en dat hebben jullie vast en zeker ook gehoord, dat heel veel mensen ook zeiden, we hadden wel verwacht dat die 2 zouden winnen, maar we hadden eigenlijk verwacht dat het net andersom was. Ja, heel veel gehoord. Goed, ik ken Gijs al wat langer en natuurlijk de veel gehoorde reactie was, ja, maar goesting bestaat een jaar en al dat soort dingen. Maar goed, als je naar Gijs kijkt als ondernemer, die doet het al veel langer dan een jaar. Al veel langer dan mij is die ondernemer. En als je ziet wat hij in Venray neer heeft gezet en met goesting, qua bedrijf, qua prestatie, qua idee, qua visie, dan vind ik echt Gijs absoluut een terechte winnaar van de vakjuryprijs. Ja, dus jij was eigenlijk helemaal niet verrast? Nee, maar er waren meerdere goede kandidaten voor de vakjuryprijs, absoluut dit jaar. Het was ik vond een heel leuk deelnemersveld dit jaar, omdat er allemaal MKB-bedrijven in zaten, een beetje soortgelijke omvang, soortgelijke mensen. Dus ik vond het enorm spannend deze keer. Ja.
Jij hebt die reacties ook opgevangen van dat het... ja, absoluut. Absoluut. Dat ging al vanaf het podium naar de zaal en daarna ook verder, die reactie. En nou, ik moet zeggen dat toen wij in de zaal zaten en ik de presentatie van Roel heb gezien en die van Matthijs heb gezien, toen zei ik van ik wil er best van 2 verliezen. Dat vind ik niet erg. En dat is ook gebeurd. Ja, dat is ook gebeurd. Jullie zijn allebei ondernemers. Je hebt allebei dus een mooie prijs gewonnen. Maar jullie hebben ook allebei nieuwe plannen. Ik ga even naar jou, Roel. Want jij bent van Jacobs Dakbedekkingen. Maar daarnaast heb je een nieuw bedrijf opgericht. Ja. Welk bedrijf is dat? Dat is Jacobs EcoCare. Met specialisme in het aanbrengen van vuil- en waterafstotende coatings. En dat is eigenlijk uit een... het is niet echt een noodzaak geweest, maar een idee vanuit Jacobs Dakbedekkingen. In de wintermaanden kunnen wij door de weersomstandigheden, vanavond staat ook weer sneeuw, dus morgen wordt het weer lachen op het dak, maar niet echt denk ik. Kunnen we niet echt goed vooruit, kun je het bedrijf niet rendabel maken en van daaruit hebben wij gekeken naar andere opties, andere mogelijkheden. En hebben we gewoon verder gekeken naar onze eigen branche en hebben we een bedrijf opgericht wat in de winter ook binnenwerkzaamheden kan doen. En dat is voor een dakdekker normaal gesproken best lastig. Alleen met Jacobs EcoCare kunnen we dat wel. We kunnen bijvoorbeeld tuinmeubels bij mensen op gaan halen, opslaan, schoonmaken, behandelen, zodat ze volgende zomer weer de hele zomer netjes blijven, easy to clean zijn, sanitaire ruimtes. Er zijn legio mogelijkheden en ideeën die ik nog in mijn hoofd heb en die we op gaan pakken en uit gaan voeren. En dus, waar we het voeren zijn. Maar dat is niet maar alleen dat jullie met EcoCare in de winter actief zijn? Nee, want het idee is dusdanig gegroeid dat we dat het hele jaar door gaan doen. Ja, en je had vorige week ook, vond ik een mooie uitspraak van je, van het thema is vakmanschap 2.0. Alleen jij zegt, wij als Jacobs Dakbedekkingen, wij vinden onszelf al 3.0. Kun je nog eens uitleggen waar dat 3.0 dan in zit volgens jou? Nou ja, ik ben de 3e generatie in ons bedrijf, echt een familiebedrijf. Goed, ik heb het vorige week verteld. De eerste generatie die richt het bedrijf op, de tweede generatie die brengt het groot. Nou, dat hebben we vorige week ook gezien. Ik heb mijn vader weggestuurd op het podium, maar die heeft het wel groot gebracht. En de 3e generatie, daar zegt men van, die breekt het af. Nou, dat is mij de laatste 10 jaar niet gelukt. Sterker nog, we hebben het verder uitgebouwd en ontwikkeld naar een 3.0 versie met Jacobs EcoCare. Jacobs EcoCare is ook mijn 3e bedrijf, dus er zijn redenen genoeg, vonden wij, om het vakmanschap 3.0 te noemen. Oké. Gijs, even naar jou. Jij hebt ook allerlei plannen. Ja. Zo ga je, heb je verteld, beginnen met een, mag ik dat zeggen, een bierwinkel in Venray. Ja. Maar je gaat ook iets online doen. Ja, we hebben de basis zelfs het online verhaal. We hebben een online webshop voor bier gaan we in het leven roepen. Die gaat Mr. Hop heten. Toen waren we op zoek naar een magazijnruimte. En als je dan die magazijnruimte zoekt, dan kun je eigenlijk net zo goed een winkel gaan beginnen. Dat is alleen de flesjes iets netter neerzetten. En daar hebben we voor gekozen. Dus we gaan waarschijnlijk in maart, eind februari, maart, open met een winkel in Venray. Met daarin 1500 verschillende soorten bier. Dat zijn er volgens mij vrij veel. Dat is vrij veel, ja. En waar kunnen de mensen dadelijk in maart die winkel gaan vinden? Of is dat nog geheim? Dat is, we hebben vandaag 3 bezichtigingen gehad. Dus ik ga het nog heel even stilhouden. Maar dat is, wordt snel bekend. Precies, maar als we Facebook en de lokale media in de gaten houden, dan zijn we snel op de hoogte. Ja. Wat voor jou ook belangrijk is het samenwerken met lokale ondernemers. Ja. In dit verhaal... Doe je dat dan ook? Ja, eigenlijk met 4 jonge honden uit Venray die actief zijn in de e-sigaretten en in de koffie. Ook online en offline in de verkoop werken we samen met, om dit project weer op poten te zetten. Dus het is weer een Venrays clubje wat samenwerkt om iets moois neer te zetten. En wie zijn die 4 jonge honden? Dat zijn Maarten Koenen, Sid Vaassen, Jeroen van Lier en Freek van Lier. Oké, nou, de namen zijn in ieder geval genoemd. Die zijn genoemd. Dat zit ook goed voor die mannen. Ja. Wat ik ook een mooie uitspraak vond in jouw presentatie, dat was, je zegt, yes is the answer, what is your question? Ja. Kun je daar een concreet voorbeeld van geven hoe dat dan bij jou werkt? Ja, dat is, binnen Goesting is dat een van mijn belangrijkste uitgangspunten. Eigenlijk kan bij ons binnen het redelijke en billijke alles. En een concreet voorbeeld, op Koningsdag afgelopen jaar waren de mensen die hadden zin in shawarma. Volgens mij zit een groep hier achter de tafel. Er waren mensen die hadden zin in shawarma. En dan regelen wij shawarma. Dus dan ben ik hoofdvuldig naar buiten gelopen, bij Boelend aangebeld. Ik zeg, Boelend, ik wil graag shawarma hebben. Prima, met de zakjes shawarma naar binnen toe. En je moet dan al die kopjes zien drijven. Wat gebeurt hier in godsnaam? Want zijn de mensen niet zo gewend. Maar bij ons kun je, ook al hebben we geen koks, gewoon lekker eten. Dat halen we bij de buren. Je kunt zelf je eten op het plein halen. Ik vind dat er veel meer mogelijk kan dan... of mogelijk is dan dat, dat je op het eerste moment kunt zien. Oké, dus de mensen, hoe gek de vraag ook is, als ze bij jou binnenkomen, yes is als the het answer. past, doen we het. Ja.
Nu hebben jullie allebei gewonnen. Gaan jullie hier ook nog gebruik van maken? En zo ja, op welke manier? Zeker. We hebben samen een aantal leuke plannen al op tafel liggen, of stapel staan. Misschien kun je er een klein beetje over vertellen, maar niet te veel. Ja, wat we in ieder geval gaan doen, is we gaan samen een biertje brouwen. En met z'n tweeën en op een hele leuke manier presenteren. Maar dat laten we nog even stil. En volgens mij is het idee erachter dat volgend jaar de winnaars zeggen van shit, dan moeten we ook het hele jaar iets leuks doen. Oké, ja, ik ben meteen aan het denken waar dat biertje dan gebrouwen wordt. Bovenop een dak. Nou ja, goed, we zullen het allemaal mee gaan maken. Ja. Nogmaals, super gefeliciteerd. Ga er nog voor genieten. Gebruik het en straal uit dat jullie de winnaars zijn van de Venrays Ondernemersprijs. Dames en heren, Gijs Schapendonk en Roel Jacobs. Dank jullie wel.